In de oostelijke helft van Nederland kwamen vandaag flinke buien tot ontwikkeling, soms met onweer. En ook morgen staan er een paar van dit soort zomerse buien op het programma. Ondanks die buien waren er vandaag ook zeker opklaringen. Vooral in het westen van het land. Daar is geen druppel regen gevallen op de meeste plaatsen. En het werd, landinwaarts in ieder geval op uitgebreide schaal, weer zomers warm, met zo'n 25 graden of zelfs iets meer. Hier zien we de buien van vandaag, netjes in de oostelijke helft van het land, soms ook met onweer. En we zien het, af en toe zitten er een paar van die venijnige pitten tussen. Maar in het westen van Nederland, daar bleef het droog. En dat droge weer gaat zich uitbreiden. Vanavond is het in de hele westelijke helft van Nederland droog met opklaringen. En de buien, die trekken vrij snel weg, verdwijnen ook. En vooral landinwaarts is het nog lange tijd aangenaam warm. Want direct aan zee zorgt de wind ervoor dat het toch wel wat killetjes is. Vannacht, landinwaarts, 14, 15 graden als minimumtemperatuur. En vooral in het noorden. Staat er het risico dat er nevel, mist en laaghangende bewolking gevormd wordt, zodat morgenochtend op sommige plaatsen hier de dag toch nog wel wat grijs gaat beginnen? Uiteindelijk breekt overal enige tijd de zon mooi door en loopt de temperatuur op naar zo'n 25 graden in het binnenland. Het zal zelfs wat broeierig aanvoelen. En vooral later in de namiddag en avond komen in het zuiden en plaatselijk ook in het oosten een paar fikse regen en onweersbuien tot ontwikkeling. In de nacht naar zaterdag. Blijven die buien een beetje rondtollen boven ons land? Sterker nog, ook op zaterdag hebben we lange tijd met bewolking en wat regen te maken. Soms ook nog een onweersachtige bui. En pas later op de dag breekt op sommige plaatsen nog even de zon door. De temperatuur doet een stapje terug, maar dat is tijdelijk. Want zondag zien we dat het op de meeste plaatsen droog blijft en vooral in het westen breekt de zon goed door. Het wordt dan zo'n 22 graden en het ziet ernaar nou uit dat na het weekend de temperaturen zelfs weer wat omhoog gaan. Nee, voorlopig blijft het toch wel redelijk zomerweer met soms een verfrissende bui. Fijne dag verder.